Welkom bij Kikker TV. De 4-jarige Stoerendans is weer begonnen. De strijd om de zetels is nu bezig. Vanavond of vannacht zullen we weten wie er op deze stoelen komen te zitten. En wij van Kikker TV zijn er natuurlijk bij. We staan hier bij het stembureau in Waterland Kerkje en hier is een verrassende nieuweling, eentje die mij onbekend was, de tegenpartij. Meneer, wat is uw naam? Walter de Graaf. En loopt alles naar wens deze ochtend? Ja, eigenlijk wel. We mogen niet klagen. Degenen die met volmachten komen hebben ook allemaal de goede kopieën bij. Dus we kunnen allemaal stemmen tot nu toe. Geen mensen op de zwarte lijst die toch stiekem proberen binnen te komen? Tot nu toe nog niet. U controleert een lijst. Kunt u zeggen wat dat betekent? De lijst betreft de mensen die tussen de periode van het verzenden van een stemkaart en de stemdatum bijvoorbeeld overleden zijn. Oké, eerste stembureau gehad. Dat was Waterland Kerkje. Nu onderweg naar het tweede, IJsdendijken. Kijken wat daar te beleven is. Stembureau IJsdendijken, we staan bij de voorzitter, de heer Goossens. Kunt u iets zeggen over de opkomst? Ja, de opkomst op dit moment hier in IJsdendijken is eigenlijk fantastisch. Doorlopend hebben we mensen hier op bezoek. Het is niet dat ze met 10 in de rij staan te wachten. We hebben wel constant mensen hier. Ja. Goeiedag, ik sta hier met meneer Van Aert van IJsdendijken. U heeft net gestemd. U bent blij dat u stem heeft mogen uitbrengen? Zeker, want het is toch een voorrecht om te mogen stemmen, hè? U heeft geen moeite gehad om een goede partij te kiezen? Nee hoor, dat is, voor mij staat de gesneden koek. We staan in Schoondijken bij het stembureau en we hebben nu een meneer die even misgaat met de machtiging. Wie bent u, meneer? Ik ben meneer Rijmakers. En wat is er misgegaan met de machtiging? Nou, de machtiging is goed ingevuld, alleen ik heb de kopie van het identiteitsbewijs vergeten. Kikker TV gaat kritisch kijken naar het stemgedrag in Schoondijken. Meneer de Graaf, voorzitter, opkomst, is dat een beetje naar tevredenheid? Nou, de opkomst is zeker naar tevredenheid en eigenlijk ja, boven verwachting nog niet zeggen, maar we zitten rond de 18-19% inmiddels. Oké, en als u dat in getallen moet zeggen, hoeveel mensen zijn dat? 223. Ik denk dat de mensen het niet voldoende gelezen hebben. Het heeft ook wel in de kranten en zo gestaan. Maar het staat ook in hele kleine lettertjes, staat het echt maar hier onder op dat volmachtbewijsje. En wij hebben al doorgegeven aan het hoofdstembureau van de gemeente dat het misschien toch handiger zou zijn om het ook aan deze kant vet gedrukt nog eens extra erop te laten zetten. Maar ja, het wordt landelijk gemaakt, dus daar hebben ze ook niet zo heel veel invloed op.